Maastricht en Parkstad zijn twee hele verschillende regio's. En de rivaliteit tussen die twee is al van oudsher merkbaar. Maar waar komt dat precies vandaan? En wat merken we daar vandaag de dag nog van? Heerlen was door de kolenmijnen een welvarende stad. Zelfs ten opzichte van heel Nederland. Onze hoofdstad Maastricht was in die periode daarentegen heel arm. Dus er wordt met argusogen naar Heerlen gekeken, voor wat zien ze daar zo riek en hij niet. En ik denk dat hoofdstedelijke karakter, dat heeft de Maastricht in de neren natuurlijk groots gemaakt. En het idee, dat zie je toch het niet worden. En ik denk ook dat het gewoon een beetje natuurlijk is dat als het een andere stad is die ongeveer even goed is als die stad, dat ze zich daar als vanzelf tegen gaan afzetten. Ja, en de Sphinx met kristal en glas. Maastricht moet het hebben van de oude gebouwen en Heerlen moet het hebben van de kolen. Toen de mijnen sloten, draaiden de rollen om. De komst van de Rijksuniversiteit in Maastricht blies de stad nieuw leven in. En dat ging ten koste van Heerlen. Een term die ik een paar jaar geleden hoorde van een pyjama-generatie. In dat kader zijn gewoon ganse generaties opgegroeid door een pap die 's ochtends opstond in de pyjama. Die gingen gewoon aan de sjaal en ze kwamen weer thuis. En pap zat nog altijd in de pyjama en 's avonds nog altijd in de pyjama. En gewoon het ganse verhaal van een goede structuur in een week, van werk, verdienen. En kinderen die in die omstandigheden opgroeien, ja, dat gaat dan van generatie op generatie. Eilt dat wel nog. Vandaag de dag zijn die verschillen nog steeds te merken in de karakters van de inwoners. Maastrichtenaar Reginald Tal legt me uit hoe het is om trotse Maastrichtenaar te zijn. Ja, dat is moeilijk te verdutsen. Dat zeggen ze anders over de Maastrichter GS. Wat is dat nu precies? Ik denk dat het een gevoel is. Het is ook wel een beetje gepaste arrogantie, want boer is erop gebaseerd uiteindelijk. Veel zien zingen. Alles boeit in de moer is ook gelijk in de boer. Dus ja, dat is een heel dun lijntje tussen het Gruutse, het Maastrichtse, het Schengehalte en alles taboe feitelijk. Want wie is dat tussen euch? Collega's. Nee, ik denk inderdaad dat het meer een gimmick is ondertussen. Dat het meer gespeeld werd, dus dat echt van harte die argwaan en die het op elkaar neerkijken. Dat zit er niet echt meer in. Kerkradenaren Jamie en Ties weet wel raad met die gimmick. Zij begonnen het Instagram-account Kirchgat Tropical, waarop ze grappige memes delen over de regio. En wat zijn dan de grapjes, zeg maar, de memes die het goed doen? Nou. Zo, wielplantages, actuele problemen. Laten we het daar even kort samenvatten. Ik denk dat de algemene problemen hier in het oostelijke mijnstreek toch wel... Wielplantage. Wil ik niet per se. Wielplantages, UWV, weet je wel, dat soort dingen doen het altijd goed. Dingetjes over Maastricht doen het altijd goed. Ja, deze. Ah ja, als iets aan ons te linken is op een of andere manier, iets grappigs op internet, dan kunnen we daar altijd wel een grappige twist aan geven. Ik hoorde laatst iemand zeggen, het gaat zich om de grap en niet om hoe jij je als persoon opvat. Dus ja, tuurlijk is het altijd leuk om grapjes op te maken. Alleen de ontvanger van die grap, ja goed. En mensen die zo trots zijn als Maastrichtenaar, zijn ook makkelijk op te naaien. Correct, dat is natuurlijk het allermakkelijkste en ook het leukste om te doen. Al laat Reginald zichzelf niet zo snel gek maken. De chicste woorden in Maastricht zien feitelijk ja. Dus er zijn pap is gestorven, ja. Ik heb 1 miljoen gewonnen, ja. Wie is het, ja. Weet je wat ook eigenlijk lekker woordje is? Tuup. Tuup, ja zeker, tuup vind ik ook fijn, ja. En zeker in combinatie met ouwe hoer, tuup is eigenlijk dat ik zeg... en ouwe hoer, die 3, perfect, ik ben er Ik klaar denk mee. dat ik die 2 woorden, ouwe hoer en tuup, in combinatie met elkaar misschien wel 400 keer per dag uitspreek. Makkelijk. Maar het schoenste aan Heerlen? En dat is de trein naar Maastricht. Ja.